ben ik in Friesland op ziek naar de zonnekoelkasten. En daarom ben ik in Grijns. Maar Grijns zit natuurlijk net bij Friesland, wel het noorden. Maar ja, één ding is wees, meisken, dat ben je zo verschrikkelijk volle Friese studenten hier. Hè. Dus ik ben op ziek naar harde koelkasten. Ruitse in Grijns? Heb je ook ijsje van Friese Dunkers? Harde Marowski, nou dat ik geen Fries. Ik ben een Fries en op zoek naar Friese studenten. Waar ben je die? Ja, maar Ruitse, de kist er net samen op een stuur door de stad op zoek naar het Friesen. Nummer 1, het is 21 is. Jansje. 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 En hier hebben Nelly. Nelly, Welmoed. Welmoed, Jelle. Jelle. Ja, Friesland. En Jere? Jelte. Jelte. Dit is 21. Zo. Aha. Volk. Hey, hoi. Ja, goeiedag. Ah, goeie. Dus je bent in de Friesen? Ja, zeker. Hoi. Ik ben Ruitse. Ja, hoi. Maar ik wil binnenkomen. Ik ken daar wel. Ja? Ja. Ja, waar? Goeiedag. Ja. Ruitse. Je moet lezen de Louter Kranten, zat te zinnen. Ja. Ja. Hoeveel mensen krijg je? Nou Sijs, dan Aase Westijs en dan nog een keer Sijs, dan nog Sijs om te ballen en dan geven we naar Zoorstand te soepen. Dat is de best. Ja. Hoeveel gongen heim dan? Ik had rijden, maar en het les is een balplankje, min of meer. Waar is in Grijns een Frieske soos en binnen ze studentico's? Dus als ik het nou goed begrepen heb, komen hier alle vrienden en vriendinnen, Ja. studenten, Ja. medestudenten komen hier te eten. Dan gaan Ja, je voor klopt. eten zien, Ja. maar je gaat zelf geen eten. Nee, dat ik net nog toch. Ik dacht nog, we hebben heel soort krieltjes, dus we daar wat van eten. En dan zeg maar wat Maar verslag. als we het nou zo oplossen, je bent zo gastvrij om mij nou binnen te laten, Ja. jongens, Ja. dan ga ik eten zien voor hem, maar ik gebruik net die spullen voor die oren. Nee, dat is goed. Dus als dat als is, dan moet je zeggen, albloer. Oké, ja, nog een. Ja, Ja? ja, is goed. Want dan gebruik ik Ja, het zo. ik zal Maar ik streng dan nou wijzen. in de koelkast zitten? Ja, zeker, ja, zeg maar. Ja? Ja. Oké. Ja, en dan is ook wel of het voor mij is, of net? Ja, Ja, is goed. ja. Dus ik ben klaar, jij ik? Ja. Oh. Nou, dat valt me niks af. Nee, hè? Nee. Maar in ieder geval nog een restje. Of is dit geen restje? Ja, zo'n restje. Snijworst. Salami. Wat is dit? Spek, hè? Spek ik nodig? Ja, die heb ik nodig, ja. Die maak ik niet, hè? Nee, sorry. Harde jasses. Nee, is voor de Oké. Kruidenboter. Ja, mij wel, maar die kan ook datum wezen, maar even cent. Even zien die oude datum. Nee, dat valt wel maar. En die wraps. Ja, die hebben daar dan bij, hè? Ja, dat weet ik niet, maar deze mag ik wel gebruiken. Ja, die ben al voor oud. En deze jerpeltjes dan? Nee, die ben nou oer. Die ben oer. Ja. Dus ik zoek wel gebruiken maar. Ja, zeker, ja. Valt mij maar, hè? Komt wel goed. Ik heb hier niks zo'n kidneybonen. Ja, ja, klopt. Die Maar neem ik ik. Ja, maar die jongens die moeten toch echt wat zoens eten, Ruitse? Maar vaske grieten? Nou, die hebben je het net. Nee? Nee. Ja, ja, eigenlijk als we dan... Een siepeltje nog. Een siepeltje, ja, ja, er is misschien nog wel wat. Daar dan, in dat hoekje. Oh. Oh ja, dat is een tomaat. Ja, en onder de ballen? Onder de ballen. Wat is dat? Oh, zie een siepel. Ja. Maar heb je geen vaske wortels of zo? Nee, niks. Nee. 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 Nee, sorry. Nou, ik zou te makkelijk wijzen. Ik heb het Arjen ik heb het Arjen Zet dat maar weer om, want daar trappen we niet in. Dus deze moet weer om. Ja, zet dat in die maar weer om. Dit is natuurlijk niet eenvoudig. Er is van alles wat, maar van alles is niks. Dus ja, ik moet maar eens even een dus ik denk dat ik, laat mij denken, dan stuur je hem even naar de quiz van Marit Bouwmeester. Ik drink zelf eigenlijk nooit koffie, maar hoeveel bakjes koffie mag je nevens de ski van 5 dagen nemen? Ben dat de A, 2, B, 4 of C, 6? Mail in antwoord naar frieslandzoen@omroepfriesland.nl en maak je kans op dit fantastische boek van Ruitse. Ik ga de wrap, die ik vullen met de kidneybien. Dan heb ik de salami terug in
en chorizo. Dat weer het enigste vlees wat we vinden konden. Ik maak een lekkere salade van truffeltjes Oh, ja, schon. en jerpels. En dan met een beetje mayonaise erop en ik een liet siepeltje erheen. Bieslook. Maar dan wel een liedbietje maar. Ja, een beetje mayonaise. Dan gaan wij altijd niet in die maai lustert en die denkt altijd alleen maar naar zoen. Oh, ja. Dus wij oké, maar de wol ja. om de zoen stinken. Het is hè? wel heel volle mayonaise. Volle lekker, heel Ja, volle. heel vol, ja. Oh, dus dat betekent dus dat het, maar dat weer net het enige, want ik ga even zoen hier in de koelkast. Ja? Je spar je de mayonaise, ik haast je hebben me in tuben. Ja, die hebben we echt, ja. Waar ben je liever die als braaf, maar van haar eigen club een slaaf. Drankspultje. Ja, dat zie je wel eens. Ja. We zouden er niks van zezen. Is dit niet voor die, Ruitse? Zo'n drankspultje? Wat zei het? Of zo'n drankspultje wat voor die is? Een drankspultje? Nee. Verlies alles. Het recept van deze stoof die komt niet in Eaton Seeders boek. Aha! Ja, broer. En wij sturen je stuurt het hier nog, hè? Nee, ik ga naar een tasje duwen. Even zien. Een foto. Oh. Ja, dat is hem. Ja, dat is hem. Ja, wel. ja, dat is deze, ja. Dat is met leeuwen. Ja. Ja, hartstikke leuk. Beetje. En altijd een dapje eronder, hè? Oh, moest nou wel een slok nemen. Och, dat heeft je meer zeker. Ik bedoel maar. Wij van Berlijn zijn net van zoekerheid, hè? Hoe kan je nou razendsnel een kentjes knoflook pellen? Helemaal stekenmaatje. Dat doet je niet. Deksel op een pan. En dan komt hij, hè? Mislukt. Maar ze zien. En dan ben je kentjes met nog eens keer. Sorry. Oh, zo gezond. Nou jongens, zet de zinnebril maar op, dan zus ik net als de pils gewoon is. Maar waar heb ik genoegen? Welmoed. Welmoed, nou fantastisch. Hoi, Rijtse. Girls. Ja, hoi. Hallo. Nou, Faro erbij en wie gaan we hier? Goeiedag, ik ben Anna. Hoi Anna. Hallo. Heb je eerst een drankspultje hier voor je binnen of net? Een grazer jouwt graag op ons oor, ze binnen vaak net toeken al. Mannen hier die dat je vindt, het is het friske, dat is je bier. Berlijn, boy. Oh, I love her because she's still away. Nou, tjoch hè? Zo. Op Berlef. Nou man, tjoch. Dat dacht ik. Oké, nou ja, dus ik ben, ja, je hebt bier bij, of nee? Ja, Vanzelf. hij zit wel. Nou, lekker eten. Ja, Ja, dankjewel. Nou, ik ben benieuwd wat je me van vinden, jongens. was ik wel. Ja. Nou, werd er toch nog even voor hem gekookt, hè? Hey. Ja. Een nieuw uit de koelkast van de student van Berlef. Ja, precies. Ja. Ja, lekker. Ik vind Net wel- vergeet het te drinken. Nee, dat komt een goedje, hè? Oh. Nee, voor spelen. Ik hoop dat dat zegt hem, dat het bier lekker vindt en het niet. Maar komen er nou nog meer mee? Ja, en nog 2 groepen. Nog 2 groepen? Ja, Nijgersetje mag nog komen. En wanneer rom je hem op? Nou, ik denk nu nog. Of morgen, maar daar ben ik nog net heel benieuwd mee, denk ik. Ja, maar ik bedoel net het eten. Wanneer rom je hem dit huis een keer op? Echt oprijden. Echt oprijden? Ja, nee. In dat langlien Abel? Dat denk ik wel, ja. Ja. Maar wie is schuld in dat? Hij maakt een corvée-lijst of zo? Nee. Nee, hou maar Nee, nooit. Nou jongens, ja, dit verdwijnt als sneeuw voor de zon. Het bier trouwens ik. Hè? Het staat niet in het glas. Ja. Even wachten. Ik heb nog even iets. Ik ga je hem koelkast leeghalen. En dan ga ik hem van je de Frieske doen. En zet de borden er eens even niet meer koren. Dan zet ik hem maar even op. Maar ze is even chance. Ja. Zie je die nog? Ja. En wat dachten je hiervan? Ja, die komt nog. Ja, die komt nog. Echt Fries bier, hè? En duimkes. En ballen. En tomaten. Frieske droege wast. Ja, ik heb nog een eigen spaghetti. Maar dit is ook heel gezond, hè? Oh ja, abrikoos. Mooie abrikozen. Ja. Jerpels zitten erbij. Oh!
De bel, dan zorg ik ook. Oh, nee, nee, de bel. Ik Ja. wil wel even niet. Ja, is goed. Ja, dan maar even niet. Ja, goeiedag. Goeiedag. Rijts is de naam. Je moet hier naar binnen, daar. Wie is dit? Tania. Oké, hoi. Dirk. Rijtsen. Goeie. Hey Bart jongens. Hoi, Hey. Lise. Je hebt heel lekker een oranje hansje, hoor. Jongen. Ja, dit wordt hier, hè. Maar de studenten hier in Grijns, de Friese studenten. En denk erom, ze eten wel goed, hè. Het valt heel erg mooi. Wil je de recepten zien? Zeg even op de site. En onvocht ging gebrek hier in Grijns. Bedlef.